Indrukwekkende Sven Kramer, sterkste van Europa. Epke Zonderland had vertrouwen in Olympische missie. En opvallende rol Shenky Knecht op NK Shorttrack. Het is maandag 9 januari, dit is de sport in Bobbeslag. Goeien, in het komende Jelloeren brengen we jou de hoogtepunten van de Friese sport van het oude weekend. En Jonkendal neemt de onderwerpen hebben ik nog een verslag van de wedstrijd in het basketbal, het Ljouwerter Ares Tjin Zwolle. Dat aansen, nou eerst de weeromkeer van koning Sven. Want Sven Kramer is juster Europees kampioen allround won. Kramer won 3 van de 4 afstanden. En na lang blessureleed is de Fries dus nou weer waarom aan de internationale top. De koning is weer waarom. Sven Kramer zit in Boedapest voor de 5e keer in zijn carrière op de hoogste trede op een Europees kampioenschap. Ja, super. Dit heb ik nooit tocht. En zeker net toen ik 18 aan de broek kreeg op 400 meter, was dan uiteindelijk nog wel het toernooi naar die hoorn zetten kerst super. In het voor is het nog onduidelijk hoe fier Sven Kramer eens is. Is hij wel de absolute topfavoriet? Of is dat onmogelijk? Haast 2 jaar had hij ommers geen grote allround toernooi in Rieden vanwege een slimme blessure. De eerste afstand, de 400 meter, is net goed. Kramer zijn tiert, zo'n 30, zo'n 20. En daarmee eindigt hij teleurstellend als 12e. De Europese titel liep het dan nog heel 4 vod. Nou, ik heb wel toch van, het wordt wel heel erg moeilijk. En natuurlijk heb ik momenten van, dit is te bot, dit is te volle. Maar Kramer neemt revanche op zijn favoriete afstand, de 5 kilometer. De tijd van Kramer is 6:31:82 en daarmee bloot hij zijn ploegenoot Jan Blokhuizen zo'n 5 seconden voor. Blokhuizen gaat na 2 afstanden vol onderleiding in het algemeen klassement. Op de tweede dag is de 1500 meter van Kramer indrukwekkend. Zijn 1:53:98 budget een nijbare record. Blokhuizen gaat nog wel onderleiding in het klassement, maar de echtste van Kramer is nog maar een dikke seconde. De beslissing valt dus op de 10 kilometer. In het begin van de rit gaat het nog liek op. Maar als Kramer heel mooi komt met een versnelling, met Jan Blokhuizen passen. Kramer finisht in tredje 44:04 en zo pakt hij met een soort machtsvertoon zijn 5e Europese titel. En na al dat blessureleed jouwt deze titel extra voldoening. Ik kan natuurlijk zwier in de shit zitten en ja, zij is het gewoon. En ik heb een heel hier langs de kant staan. En ja, dat is dan alleen maar super mooi dat ze weer omkomen kerst. En ik nog op een buitenbaan. West vroeger, in 2007, ik Europees kampioen werden best in Calalbo. Ja, nee, zeker. En ja, iedereen klaagt wel, maar uiteindelijk... Ik denk dat het nog best wel een heel eerlijk toernooiwest is. En ik heb de slag gewoon op de 400 meter. En uiteindelijk in een toernooi krijgt iedereen een keer het een keer wat minder en de andere keer weer wat mij. En uiteindelijk is het denk ik prima. Voor Epke Zonderland is het morgen erop of eronder. Hij moet hem in Londen morgen kwalificeren voor de Olympische Spelen. Op een saneem test-event turnt hij een meerkamp. En zijn missie is pas slagen als hij bij de beste zoontje komt. Juster wie de generale repetitie, de podiumtraining in de Grutte O2 Arena. Londen, stad van de statige Tower Bridge en de verneemde Big Ben. Maar even buiten het centrum zit de ultramoderne en imposante O2 Arena. Hier op het plak deed Epke Zonderland 2 verlien WK-zilverhellen wat hij hem nou pleertse voor de Olympische Spelen. Zonderland broekt de podiumtraining benammen om te wennen onder tastellen. Die altijd en oero krijgt even oorsvielen. Heel soms is het hetzelfde als in de training hal, maar in dit geval ik net zo. Dus krijg even een oors? Ja, op het eerste taststel hetzelfde, op Bregen, dat prima. Maar op rekstok is een groot verschil, wat ik eigenlijk bij de vluchtelementen heel goed opvang. Maar dat is dus wel nodig. Als nou een team een wedstrijd hebben, dan maken ze toch van die lietse foutjes wat toch wel grote gevolgen kunnen hebben eigenlijk. Bij rek vooral heb je te maken met die rekstokspanning. Moest even aangevoeld worden en de vloer is altijd wat harder of wat zachter. En daar moet je dan je techniek een beetje op aanpassen. Maar dat komt wel goed. Boeten de Seels zit de familie Zonderland te wachten. Ze hopen je taststemming te krijgen om een pad van de laatste training bij te winnen. Maar ze matten even geduld hebben. Intussen zet Epke de puntjes op de i bij zijn rekoefening. De wedstrijd begint morgen met zijn favoriete taststellen. Bregen en rek. En dat is gunstig. Ja, zeker. Ja, als ik zo mij kies, dan zoek ik daar denk ik op willen beginnen. Want ik heb in de laatste jaren dus geen meerkamp turnd. Dus ik heb een ervaring op die orentasten te beginnen, maar wel met breg en rekstok. Dus dat is gewoon wat makkelijker inkomen van mij. Zal hij daar het verschil moeten maken?
Ja, eigenlijk wel. Ja. En op Voltige ook, hè. Daar heeft hij niet de moeilijkste oefening, maar wel een stabiele oefening. En dat is voor een meerkamp is dat heel waardevol om daar goed doorheen te komen. Waarom naar de Gruttehal? Daar de familie nog altijd wacht. De training rint al naar de eind, maar ze komen er net in. Nee, we komen er net in, nee. Ik ben op tijd, dachten we. Nog in de voorbereiding wat te zien. En de podiumtraining is vaak wel even leuk om voor de impressie en zien hoe het bij hem gaat. Maar nee, accreditatie verplicht, dus ik ben gewoon een burger, hè? Gewoon Zelfs als familie en broer en niks? Nee, ja, misschien wel juist net inderdaad. Dat is publiek en fans enzovoorts, familie wat buiten de door willen houden. Dus ja goed, dan doe het zo. De concurrentie op het test-event is dreig in te schatten. De protte toppers hebben haar al kwalificeren en er is een grut verskaat aan oren deelnemers. Zonderland hoort hem direct net met wanden. Maar we kunnen er net omheen dat de enige Nederlandse concurrent, Jeffrey Wammers, tijdelijk traind is door Gerard Speerstra, dezelfde coach die het Zonderland een skoft lien met Bruts. Maar de Lemster had er geen problemen mee. Nee, helemaal niet. Nee, wie zou omdat Jeffrey die traint in Amsterdam Wolles, omdat hij daar went. En ik ken het vanwege zijn studie net altijd naar Den Bosch reizen. Dus dan had hij geen trainer en Gerard die kwam daar wel eens langs. En hij gevraagd of Gerard hem op die dag kon helpen. En dat is hartstikke mooi, dat is alleen maar prima. Maar dat zal mijn wedstrijd natuurlijk net beïnvloeden. Vanzelfs hebben ik Jeffrey Wammers vragen om een reactie. Maar Wammers hier geen tijd of misschien ook wel geen nocht om u te staan. Maar Zonderland is ervan uitgegaan dat er geen psychologische oorlogsviering of wat oors achter zit. Nee, natuurlijk. Wat erachter met is, het enige wat erachter zit is dat de jongen zich goed wil voorbereiden. En dat is alleen maar de klasse van hem. Het maakt het boppendot niet uit wat Wammers doet. Want als Epke Zonderland bij de beste zoontje eindigt, pakt hij het Nederlandse Olympische turnticket. Wat Wammers ook uithelpt. En de uitvoering dat het hem slagt is grut. Zelfs al mocht hij op een van de tasstellen een grutte flatermootje. Ik verwacht wel dat een foutje kan hebben. Dus, of één grote fout, want het is natuurlijk een meerkamp. En dat het op zij staat een grote fout maken, dus die kans is net heel licht. Eigenlijk voor alle turners geldt dat. Maar als ik naar mezelf zeg, naar de laatste weekend, dan ben ik eigenlijk net tevreden als ik een grote fout maak. Want het gaat best wel goed en de wedstrijden die ik turn, die kom ik in ieder geval terug. Zonder dat ik er echt van de toestel oud ben van. Dus ja, eigenlijk... Ik wil maar een lekker gevoel deze arena uit als het gewoon goed gaat eigenlijk. Dat goede gevoel is er nou al bij de familie. Want lang om let krijgen ze Epke toch nog even te zien. En wie zie je me? Ja, jammer, echt jammer. Wie het morgen. Want zo'n worden wie nog altijd. En van lang wachtje krijg je zin om wat. Op naar de lunch. Lekker eten. Ja, wat zie je? En dan de turnvrouwje van bondscoach Gerben Wiersma. Zij willen haar een waasje als teamplaatsen voor de Spelen. En daarvoor moeten ze dan bij de beste fjouwer van de in totaal 8 landen eindigen. Op Varhoorn liep het tot een mission impossible. Want door blessures mist het team van Wiersma een protte kwaliteit. De ploeg van Gerben Wiersma eigen jong en fris, maar mist wel een protte ondervinding op topniveau. Celine van Gerner en Joy Goedkoop zijn gewoon wel de sterkhouders, maar zij zijn blessure. En dus wordt het een heel dreig verhaal. Ja, dan zullen we natuurlijk een aantal turnsters verlen in aanloop naar dit evenement. En dat betekent voor de rest dat ze nog stabieler wezen moeten en dat we nog minder risico's nemen kunnen. Zou de stunt wezen, dat je met Helly? Het zou een enorme stunt wezen, ja. Aan de andere kant biedt het wel kans voor oren om haar op zo'n podium te litten. Lisa Top van Turncentrum met Jereveen is een van de jonge talenten. 15 jaar pas en voor het eerst bij de nationale ploeg. Ze shot haar eigen uit. Ja, echt heel cool. Echt heel gaaf om in zo'n grote hal en zo om dat mee te maken. Echt heel leuk. Nou, had je alles eerder in zo'n stadion geweest? Ja, 2 keer. Het leek erop, maar niet zo groot. Wel iets kleiner. Marlies Rijken is de tweede turnster van Sportstad Jereveen. Zij had al wat meer ondervinding en weet dan ook dat plaatsing van de Spelen knap lastig wordt. Ja, natuurlijk. Het is natuurlijk een stuk lastiger. Ik denk de 2 beste turnsters zijn uitgevallen nu. Dus ja, het is altijd een tegenvaller. Maar ik denk dat we het met de nieuwe meiden die nu hier in het team zitten toch best goed kunnen oplossen. Het komt aan op het collectief. En als alle vrouwen stabiel en maximaal presteren, pas dan zit de door naar de Olympische Spelen iepen.
Er is een kans, er is een reële kans dat we als oorlanden fout maken en wie doet het heel goed, dat we dan bij de beste fjouw komen. Het komt dus on op de details. Het komt on op de details en het wordt hartstikke spannend. Sjenky Knecht van Bantegeer verdiende van het weekend zijn titel op het Nederlands kampioenschap shorttrack op Tiaf. Knecht wie een van de grote favorieten, maar een tal bizarre incidenten zorgen ervoor dat het toernooi een vreemd verin kreeg voor de titelverdediger. Het NK 2012 zal dan ook op zijn meest als opmerkelijk de boeken ingaan. Sjenky Knecht is bekend als een grillige rieder. Hij wisselt topprestaties aan met vreemde missers, maar is wel de beste shorttrekker van Nederland. Soms kan je wel terug oermacht uitschakelen worden. Sneun bij de kwalificatie op de 1500 meter pruts Knecht een van zijn ijzers. Ik vond in principe best mooi, maar in de hele finale raak ik iemand door zijn schaats, de brust mijn schaats. Ja, dan moet je gewoon houden en dan mag je naar vierde. Dat weet je gewoon, dus ja. Maar ik heb wat een foutje maken. Ik heb mijn eigen reservemateriaal bij me. Dus toen ben ik ondertussen even naar huis geweest om het spul op te hellen. En ja, zij ben ik weer aan de 400 meter verschenen. En Sjenky pleert hem alsnog voor de 400 meter. Boenscoach Jeroen Otter weet dat het bij Sjenky Knecht wel eens wat oorzaak giert en kan de humor er ook wel van inzien. Je ziet het vandaag ook weer. Je verwacht veel en dan komt het er net niet uit en dan, soms verwacht je het niet. Het is net een Houdini soms op het ijs. Helaas, dit weekend is niet zijn weekend. Het NK bestaat uit 4 finales. De 400 meter, de 1000 meter, de 1500 meter en de afsluitende 3000 meter. Sjenky mist dus de 1500 meter en zocht zijn grote concurrent Niels Kerstholt winnen en 34 punten pakken. Maar Knecht zocht nog altijd kansen. Ja, alles is mogelijk zelf. Hè? Als ik alle 3 afstanden win en hij weer alle keer in het tweede, dan win ik nog. Dus ja, we willen maar zien, maar alles is mogelijk. Een orenfriske topper is Daan Breusma. In Shanghai won hij brons op de 400 meter bij de World Cup. Maar zo'n die tijd is hij fysiek een stuk minder geworden. Voordat we naar Azië gingen, eigenlijk een beetje te bad in. En ben ik een beetje overtraind, is het waarschijnlijk hoor. Maar ik ken de lange afstand. Dus na 4 rondjes ben ik al boem. Dat schommelt al een maandje of zo met hem. Vlak voor het vertrek naar de wereldbekerwedstrijd in Azië had hij moeite voor lange afstanden, voor herstel. Uiteindelijk, technisch is hij heel goed gaan rijden, dus hij pakt wel een medaille op de World Cup in Shanghai. Maar het herstel, dus het constant herhalen van wat langere afstanden, is heel moeilijk voor hem. Breusma maakt dit NK dan ook rennen litten en hoopt het Oetraïe weekend op het EK weer fit te wijzen. Dan de hele finale 400 meter met Sjenky Knecht en dan gaat het voortdadelijk in de eerste bocht al mis. Knecht wordt onderuit rijden. En zocht zijn tweede finale ontdiggels vliegen. Ik ben heel goed voor mijn man, dus dat is voor mij echt een opsteker. Maar die jongen voor me valt en ik val erin, ja, dan is het gebeurd. Ja, het gebeurde naar mijn mening allemaal voor het kopblok en dan jaren ze weer om te schutten. Dat wil ik aan de starten, maar dat ding net. Had hij het wel moeten doen eigenlijk? Ja, als coach zeg je dat had je moeten doen. Het is in de spirit van de sport denk ik dat je als official je niet een stempel wil zetten op een evenement. En ik denk door niet terug te fluiten, dan is die stempel misschien net even groter dan ik had willen zien. Soer dus voor Sjenky Knecht, die het al 2 finales mist. En mij nog maar 2 finales te gaan is hij kansloos voor de eindzege. Hier op het 1000 meter pakte hij zijn eerste punten. Hij werd derde en had nog misschien wat zicht op een bronzen plak. Maar dan moet alles kloppen in de afsluitende 3000 meter. Maximaal scoren en de concurrentie die maakt punten lezen. En dit is de start van die 3000 meter. En 3 man verlenen bij de groep wij. Waaronder dus Sjenky Knecht, Koen Hakkenberg en Itzhak de Laat van Trias. En die 3 man die binnen in een paar rondjes tijd weer bij de groep en pakken dus een volledige ronde. Sjenky Knecht docht hele goede zaken. Na 1000 meter wint hij ook de tussensprint en dat levert hem 5 bonuspunten op. En aan het eind komt hij als eerste over de streek en weet alsnog op de valreep een bronzen plak te winnen. Achter kampioen Niels Kerstholt en Freek van der Wart. Christian Bukkering had liekevolle punten als Sjenky, maar werd toch vierde. Degene die nooit tredde stond, die 47 punten en hier het tredje in. En dan had ik alle punten pakte die er vond pakken en hij was vierde. Ja, dan wie ik hem in liekevolle punten, maar ja, ik ben in de laatste afstand. Dan tellen die verder en dan wil je tredje in het klassement, zou ik dat een beetje berekenen.
En het klassement krijgt nog een gouden rondje, want de 5 kilometer achtervolging wordt woen toch het team van Heerenveen met Daan Breusma en Sjenky Knecht. Heb ik nou twee berichten van jou. Bobstieder Sibrin Jonsma van de Pijn is op het Europees kampioenschap in de Fjaalmansbob van Edwin van Kalker op het zonderplak eindigen. De Europese titel ging uitjoegend naar het Duitse team van Maximilian Arndt. En Sportclub Heerenveen trainer Ron Jans had snel vanwege trieste familieomstandigheden het trainingskamp in Portugal alweer verlitten. De selectie van Heerenveen wie een peer uur jeder omkwam op het vleerveld van Faro. Het trainingskamp wordt nog onder mij snijn en de trainingen worden nou dienen door assistenttrainer Henk Hedder en Jeffrey Talan. Na een kwarte winterstop is de Basketball League weer uiteenzetten. Sneun wie de eerste wedstrijd van Lazolek Ares tegen concurrent Zwolle. Een belangrijke wedstrijd, want bij winst klimt Ares van het 6e naar het 4e plak. De meest stelde vraag sneurt de jongen coach Erik Braal wie heeft u nog droge voeten? De coach had namelijk een hoes op eiland De But bij Grauw dat deze week ontrommen worden mast. Braal koert 2 nachtjes net toesliepen, maar verder wie het geen enkel probleem. Van wedstrijdje Zwolle mist Ares 1 man, Andrew Dawson, hij is korst. Zwolle had een aardige ploeg. Beginnen ik wat beter onder de wedstrijd. God wordt nooit echt heel grut. Net grutter aan 4 punten verschil in het eerste kwart. Maar toch komen ze heel tijd wel op een lietse voorsprong. Ares komt ik goed weer om en eindigt zelfs maar een lietse vastsprong aan het eind van de eerste kwart. Maar de score hier van Mark Sanchez met 14-12. Drok coachende Erik Braal langs de zijde van de basketbalveld. Wie opvallend. Hij zegt dwaande om meer intensiteit, zoals hij dat zelfs zo mooi zei, in het team te brengen. En dat ik wel vertuten, dat zou je hier. Vol verdedig je, hier de stiel van Tsu de Paula en ik de score van diezelfde man uit Den Helder. Tsu de Paula bij de score. De rest dan is dan 26-26. Beide ploegen bin echt duidelijk nog onderweg. Hier oud-Ares-speler Rijn van der Kamp is nou assistenttrainer bij de Zwollenaren. En ik nog een oren opvallende naam aan de kant van de Zwollenaren. Deze man, Anno Bunnig, al 9 jaar speelt er bij Zwolle en dit komt toch echt uit koorts te tillen. Hier de score van Ram Elias van Zwolle. Brengt Zwolle voor in het tweede kwart. 36-34. Lens Dieter en Kelvin Chitwood. Net zo volle Sjenlitten Lens Dieter. Maar hij steert in die tweede helft er toch op. Hier de 3 punten. En zo zijn ze weer voor 38-34. Hier staat er gewoon een beetje te rennen bij de Ljouters. Zwolle mist heel tijd vaker een baltje. En Lens Dieter begint. Ja, is toch een grote man aan de kant van Ares beter de speling. Dit is een vrije combinatie, maar een beetje geluk. Had hij balbezit. Menia Dako en zwaar hij van de score 40-30. Dit is Garrett Punch. Ziekje. Mooi paas op Mark Sanchez. Ik belangrijk aan de kant van Ares. De score. En ik nog een fout mooi. En een vrije worp op Get in. En zo wordt het God wat grutter. Nog in de tweede kwart. 43-30. God van 6 punten. En Ares gaat terug. Lens Dieter. Heel eenvoudig. De rebound is van Manny Adako. En de score 40-40. zo'n punt verschil. Dan de laatste ongeval aan het eind van die tweede periode. 49-44. En Ares kind is nog even dat gotje wat grutter maatje aan het eind van die tweede periode. Maar er wollen Scott komen, ze staan er gewoon. En die Scott komt er nog in de buzzer. Daar is hij, de buzzer. Maar de score is er. Sterker nog, een 3-punter van Manny Adako. Op een psychologisch wel heel vrij moment brengt hij de score op 52-44. En dan liep het de vastsprong, ze staan er gewoon toch grut genoeg. Maar de Zwollenaren blauwe knokken. Hier de 3-punter van Kevin Landman. 54-50. 4 punten verschil dus. En Zwolle komt zelfs weer om 1 punt verschil. Hier maar de score van Nicky Hulsebos. 54-54. En we hebben al lang aan te gaan in die 4e periode. Dus Ares met Sjenlitten dat ze de partij dingen werkmeidje kennen. Hier een 4e 3-punter van Garrett Punch die er prima in gaat. En zo rennen ze dan toch wel een beetje uit. 58-54. Kan Zwolle weer omkomen. Dit is een misser. En balbezit van de Ljouters. De misser van Ram Elias. En dan komt Lens Dieter hierin even het beeldjeswarmje. Als een meester de boete tot de verdediging. En hoppa, de score van de Amerikaan. Dat doet het toch wel heel erg goed hier. Lens Dieter score op 60-54. En keer Ares het god dan nog groter maatje. Kies het die werkmaatje. Jos Poels hier, de Limburgers zien het heel dol geweldig in de wedstrijd. Als we hier wel van een belangrijke score. 64-54. En dan is het god echt slaan. Het god is te grut. En Ares gaat bij de overwinning van terug.
Ze winnen uiteindelijk deze wedstrijd met 64-64. Ze klimmen op naar het 4e plak. En het is nu de zaak om ervoor te zorgen dat de Ljouwerters in de komende tijd wat stabieler worden. En ervoor zorgen kunnen dat ze mooi draaien kunnen in de top van de basketballeague. Ja, nou ja, dat komt er langzamerhand in. Je ziet nu ook vandaag dat we 30 minuten echt goed kunnen spelen. Maar dan toch 5 minuten in het 4e kwart waarvan ik denk dat kunnen we beter doen. En daar moeten we ook nog wel verder mee werken. Mag je zeggen dat jullie er nou echt bij horen? Ja, bij horen, ja, tuurlijk. Zo kan je wel noemen, ja. Maar wij spelen nog niet onze beste basketbal en zo. Dus wij zijn nog in progressie, zeg maar. En het gaat steeds beter. En hopelijk staan we klaar voor de play-offs. En dat brengt dus dan bij de stand in de Eredivisie. Prima overwinning dus voor de Ljouwerters. Want Ares klimt nou op van het 6e naar het 4e plak. Al zit alles nog wel heel dicht bij elkaar. Morgen dan speelt Ares een uitwedstrijd tegen de nummer lijst. En dat is Weert. En dan nog het laatste nijs originer Dirk Buitenzorg. Want die had zo'n verleden week zijn eigen stichting. En daar kan je donateur van worden. Het geld wordt dan beroekt om zijn opleiding tot draver te betalen. En het banknummer zag je hieronder in beeld. Onder vermelding van Stichting Dirk Buitenzorg. Vergeet net jouw naam, adres en mailadres te vermelden. Want dan kunnen we jou uitnodigen als hij uiteindelijk zijn debuut maakt op Wolvergeer. En dat zag hier deze uitsturing van Boppenslag. Tak om toosje ben wij de weer. Dan met een uitsturing Hielendal oer Epke Zonderland en zijn paard naar de Olympische Spelen in Londen. Aanstaan is het weer. Van nu nog een hele gezellige dag.